Nou, ik verwacht dat iedereen naar deze Kenjerevue gaat kijken. En ik snap dat voor sommige kinderen het moeilijk is om best wel lang te luisteren, maar we gaan het toch proberen. Ja? Mochten er nou echt kinderen zijn, dan weten de juffen meestal wel wie dat zijn en wat ze nodig hebben. Goed, ik wens jullie heel veel plezier. Vandaag een korte sfeerimpressie van de Kenjerevue 2016 met de titel Waterweld. Een musical door basisschool Kenjer en voor basisschool Kenjer en hun familie. De uitvoering hiervan vindt plaats in Schouwburg de Domeinen in Sittard op 17 april om 14:30. De verbindende factor tussen de scènes is water, of het om de Keutelberg gaat of om een kasteel dat door een gracht omgeven is. De spelers hebben zich goed voorbereid en zijn van de Sitterse scholen aan de Meulen, de Baandert, Loedoes, Euverhoven en de Stadsschool. Dus als we even de spulletjes neerzetten, zodat ze even het gevoel hebben. Doe het maar langzaam, anders hebben de mensen het niet in de gaten.